Ja meneer, lukt het? Zeker, zeker. Het biedt er nog niet, maar ik heb alle hoop dat dat komt. Ja, vast wel. Ja. Er zit er genoeg in, dus Ja? Ja, daar weet ze er alles van, hè? ja, zeker. Hey, wat is dit nu van een vuurviever? Hoe komt dit vandaan? Wie is het? We zien in een forellenviever. We Ja. zetten forellen uit, regenboogforellen en zalmforellen. Ja. Gewoon mensen komen voor de sport voor de sport, eigenlijk, ja. hè? Ja. Mensen komen hier een dag die al vissen. Er wordt visvereniging zaten. En de vangst die mag meer naar huis toe. Oh, dus je kent ze man zelf nog even opbakken? Als ze Ja, zeker. Dus nee. enerzijds een beetje tijdverdrijf, maar van de andere kant is het ook ja, dat ze de pan voor is natuurlijk. Ja, dat is natuurlijk wel leuk. Ja. En als ze nu geen visfan best, hebben ze ook genoeg plaats om te zitten, zie je, hè? Ja, we hebben sinds kort hebben een restaurant geopend. Ja. Als je chef kookt, kan er vooral op verschillende Ik moet manieren. zeggen, alleen maar vis of? Nee, niet alleen maar vis, maar de forel kunnen we op verschillende manieren klaarmaken. En, Ja. ja. Oh, dat is dan inderdaad wel lekker. Maar goed, niet alleen voor de viseter, ook voor de vleeseters hebben we van alles op de kaart staan. Ga ik eens even helpen, want dat gaat niet goed volgens mij. Help. She walks in and says, come on, let's have it. She brings out We komen naar langs. Ik zie dat ziekends handboog schieten, maar wat ik misschien nog wel veel leuker vind, zijn de Solexen hier. Daar hebben ze heel veel van staan, zag ik. Is dat populair? Wordt dat veel gedaan? Ja, we hebben heel veel gedaan. Met z'n tweetjes of met goede groepen. Ja. Kan allemaal. En is de buurt hier, leent zich dan een beetje ervoor? Ja, dat is een prachtige omgeving. Ja. Een stukje verder is de Floriade in aanbouw. Hey, dat wil ik eigenlijk ook nog herkennen. Ja, nou goed, dan gaan we dat doen. Mag ik dat eens proberen? Ja, dan Zeker. Maar voordat ze Gijs, heb ik nog iets voor dich. Ja, daar word ik al bang voor dat ze dat ging zeggen. Ja, kom maar, ik doe het wel weer aan. Kijk het dat meteen in omvult. Past het dicht. Ja. Kijk eens, nog de helm erbij. Niet verplicht, maar We doen het toch? voor de fun. Ja. We gaan een stukje rijden.